Hier is Wouter, welkom bij deze video. Ik wil het vandaag met jullie eens hebben over het Huis Anubis seizoen 3. En dat seizoen, die heb ik heel lang lopen zoeken. Want ik had seizoen 1 op DVD-box, seizoen 2 en seizoen 4. Maar seizoen 3, die had ik niet. Dus heb ik heel lang lopen zoeken. Ik heb op bol.com gekeken, maar er zaten die boxen op voor 50 euro. En ja, twee boxen, want zo'n seizoen werd altijd in twee delen gedeeld. Dus dan had je twee boxen 50 euro, dus 100 euro. En dat vond ik een beetje duur voor zo'n seizoen. Dus ik heb in Krenloops gekeken, op Marktplaats, maar hij was heel moeilijk te vinden. Tot in augustus 2020 ze oude series op Videoland hebben gezet. Dus toen heb ik alles gekeken en op een gegeven moment ook seizoen 3. Nou, dat vond ik weer een heel leuk seizoen. Er komen wat oude bekenden terug, namelijk Rufus. Jullie kennen Rufus nog wel, die man die in het eerste seizoen zat. Die kwam weer terug. Zeno Terpstra was er ook weer. Dus dat waren die twee oude bekenden. Ik weet ook nog wel dat ik vroeger, toen ik nog op de basisschool zat, keek ik ook altijd het Huis Anubis. En toen was ook seizoen 3 ervoor. En toen kwam Rufus weer in beeld. Maar die had toen zo'n muts op en zo, zo'n capuchon op. Dus ik wist niet wie het was. En toen ik de volgende dag op school kwam, toen zei nog zo'n jongen tegen mij: "Oh, dat is Rufus, dat hoor ik aan die stem." Als ik het nu kijk, hoor ik het ook wel. Maar toen had ik dat natuurlijk nog niet door. Want ja, als kind let je misschien er niet echt op. Dan zie je gewoon een man met een capuchon. En Zeno was ook weer terug. Dat hoor ik nu ook wel aan de stem. Want je hoort duidelijk Zeno Terpstra praten. Had ik toen ook niet. Dus dat is ook wel weer leuk. Omdat die personages weer terug zijn. En we krijgen ook kennis met Victor Senior. De vader van Victor Junior. En dat was geen aardige man. Want die had zijn zoon vroeger geslagen en zo en opgesloten in de kast. Zijn vogel vermoord. Bleek dus in dit seizoen. En Rufus die zit weer achter Patricia aan. Want die heeft domino stenen van haar gekocht. Van 10.000 euro. Omdat Robbie die zat natuurlijk in de schulden. Omdat hij die tiara van Miss Holland, Sylvia de Boer, had hij per ongeluk kapot gemaakt. Was niet eens zijn schuld, want die vrouw... Die duwde hem, waardoor hij kapot ging. Dus eigenlijk was het haar schuld. En hij moest binnen een week 10.000 euro betalen, anders zat hij in grote problemen. Maar ja, door die domino stenen, die kostte 1.000 euro per stuk, kreeg ze precies 10.000 euro. Wel weer toeval, hè, dat ze net iets vinden waardoor ze net op tijd 10.000 euro verdient. Maar ja, in series kan alles. Dus, ja, dat probleem is ook weer opgelost. Alleen zat Patricia weer in de problemen. Want die moest natuurlijk die 10.000 euro terugbetalen, omdat de drie domino-stenen ontbraken. Omdat die natuurlijk in de muur zijn gegaan, de vorige seizoen. Moet je even seizoen 2 terugkijken. Dus toen zat ze in de problemen. En Rufus die dreigde dan met haar aan te geven bij de politie en zo. Dus die liet zich wel chanteren. Nou, dus die ging terug in de club, om zo alle informatie aan Rufus door te spelen. Rufus was er heel blij mee. Op een gegeven moment moest ze zelfs het huisje stelen. Die Appie had meegenomen uit de tombe. Dat heeft ze gedaan. Nou, en door dat huisje, omdat die ver uit het huis was gegaan, moest het ook weer Victor Senior, moest terug naar het huis, naar de spiegel. Want die was afhankelijk van het mini-huisje dat in de tombe lag van Egypte. Daar was hij afhankelijk van. Maar omdat het huisje natuurlijk ver weg ging, raakte hij zijn krachten kwijt en moest hij terug naar de spiegel. Nou, dat deed hij dus niet zomaar, want hij nam Corvus mee, de vogel van Victor Junior. En die nam die mee om Victor te chanteren. Dat vond ik altijd zo'n zielige scène, hè? Dat zijn vogel in het spiegel zat en dat hij dan smeekte zijn vader om hem geen pijn te doen. Het is dan wel een dode vogel, maar ja, toch had ik er medelijden mee met Victor. Ook heeft de vogel helemaal geen gevoel meer. Toch vond ik dat een hele zielige scène. Of dat hij op een gegeven moment met zijn foto zit en zijn kaarsje heeft aangestoken, omdat hij toen dacht dat hij zijn vogel kwijt was. Ja, dat vond ik wel heel zielig. Ja. Maar ik vond het wel een leuk seizoen, moet ik zeggen. Ik heb er heel lang naar lopen zoeken en eindelijk stond hij op Videoland. En het seizoen draaide natuurlijk vooral om Noah, want die zat in gevaar. Want ze moesten de traan van Isis vinden, anders zou ze doodgaan. Nou, op een gegeven moment hebben ze de traan van Isis gevonden in de geheime gang. En toen stond Victor Senior achter hem. En toen eindigde seizoen 3. Dus ik vond het wel leuk om te zien. En natuurlijk leuk dat heel veel personages erin te zien zijn. Want het verleden van Victor Junior is te zien. En Victor Senior komt erin voor. Wat heel veel mensen dachten is dat Victor Senior de persoon was die op de foto's van het dagboek van Sarah stond. Maar
Ik ben er een beetje achter gekomen. Het was niet Victor Senior. Die op die wasrollen stond en in de fotoboek van Sarah. En misschien maak ik daar nog wel een keer een video over. Over onopgeloste raadsels. Dat ik een beetje dingen uitleg. Maar het was dus niet Victor Senior. Die in het verleden in het huis woonde. Maar het was iemand anders. En daar wil ik nog wel een keer meer over vertellen. Maar ja, al met al, een goed seizoen. Ik bedank jullie voor het kijken naar deze video. En tot de volgende keer. Doei, hier gaat Wouter.